Nou, ik ben Nadine Wilbrink, 22 jaar. En ik studeer ergotherapie aan de HAN en ik zit in mijn laatste jaar, het vierde jaar. En ik heb een onderzoek gedaan met 4 studenten naar spelen in de wijk Presikhaaf. En die studenten zijn multidisciplinair, dus we hebben een fysiotherapeut, een maatschappelijk werk- en dienstverlener, SPH en ik dan als ergotherapeut. Wat ik geleerd heb van andere studenten, ik kan dat niet precies opsplitsen in de 4 disciplines, maar ik merk dat fysiotherapie en ergotherapie heel erg de neiging hebben om wetenschappelijk te kijken naar een probleem. Dus heel erg met onderbouwing vrij strak. Terwijl maatschappelijk werk en SPH is veel meer vanuit je gevoel redeneren. En omdat het ook een probleem is wat gaat over mensen in de wijk, heb ik wel gemerkt dat soms dat loslaten van dat hele strakke, dat hele onderbouwde. En dat je soms wel wat meer moet voelen en wat meer moet zien en wat meer moet bewegen met de mensen. Dat heb ik wel heel erg ervan geleerd. En ik denk, als ik in mijn eentje dat project zou doen, zou het een best wel koud en wetenschappelijk project worden. Terwijl nu is het echt meer met bewoners. Dus dat is voor mij persoonlijk wel heel erg de meerwaarde. En ik denk ook later als ik zelf ga werken, dat ik dat wel mee ga nemen. Zo van, het draait niet alleen om cijfers, om getallen of om wetenschappelijke dingen. Je werkt met mensen. Ik denk dat de wijkbewoner er heel veel aan heeft. En ik denk ook dat mensen dat wel hebben gevoeld, dat wij ook echt wel daarin geïnteresseerd waren. Van, hey, hoe werken jullie en hoe is de binding en hoe is dat voor jullie om bijvoorbeeld heel erg close te zijn met een straat? In tegenstelling tot dat misschien in je eigen wijk. Als je nou overweegt om mee te doen aan een IPO-project, zou ik zeggen, het is ontzettend leuk om samen te werken met mensen uit verschillende disciplines. Je leert er heel veel van, vooral om verder te kijken dan alleen je eigen klas, je eigen doelgroep, je eigen beroep later. En ik denk ook dat je er later heel veel aan zult hebben, ook als je moet samenwerken met anderen.